fijne gozers ook, hè, wij. Wij wel. En vrouw. Rudy heeft toch nog een prijsje gewonnen. Hij was vanmorgen was hij al een beetje met mij aan het messengeren. Dat hij vroeg van, staan de prijzen er al op? Ik zei, ja, we hebben nog niet alles binnen. Dus het is toch nog gelukt om een tweede prijsje te pakken. En dat is ook geen kinderachtige klasse natuurlijk. In 84. Size 8, hè. Dat, daar is de concurrentie ook best groot. Even kijken. Je wilt natuurlijk weten waarom dat hij geen eerste geworden is. Deze is ook al eens een keer discussie geweest. Wat dan? Ja, Facebook heb ik niet zo gezien. Volgens mij is dat niet zo'n hele oude wis, deze. Hm. Ik zie dat nogal meer body gaan pakken dan. Ja, en ook weer denk ik een beetje hetzelfde verhaal. Dat, zoals je dan nu ziet, hè, dat je eigenlijk een filmpje dat je de vis ook even goed in zijn geheel zien. Want nu krijgen we wel een heel mooi beeld van de huidkwaliteit en de symmetrie van de schubben en dergelijke. Maar je wil natuurlijk ook de overall vis even zien. Ja. Ja. En dat, dat missen we dan af en toe eventjes. Maar zeker een hele leuke vis ook. Ah, nu komen er vragen, jongens. Kijk. Oh. Bijna de camera in het water. Goeie werkbouw nog op. Ja, ik weet niet of jullie nog luisteren. Volgende keer liefst wel eventjes de camera ook in de breedte zetten. In landscape. Ja. Hebben we meer vis in beeld. Dat is ook voor jezelf makkelijker, ja, want je ziet veel meer. Ja, in principe, kijk, in principe blijft de vis, maar dat is gewoon toch duidelijker voor de jureren. En je hebt gewoon toch dan een grotere kans dat je een prijs wint. Ja. Terwijl de vis exact hetzelfde is uiteraard, maar. Ja. Oké. Vat 44 waren we? Ja, of ja, hadden we weer even wachten, we hadden nog een vraag gekregen. Marieke die zegt dat ze de Yamato Nashiki die meedoet mooi vindt. In velk vet? Doe we even die bij. Nou, doen we alvast even die. Komen we straks wel tegen. Komen we misschien nog wel tegen, ja.